En nu, dames en heren, het Vlaamse lied. U weet dat ik altijd weer van dit onderdeel zo vreselijk onder de indruk kom. Zeker nu wij aan u mogen voorstellen de nog jonge Vlaamse charmezanger Jacques Vermeyre. Het is een opname die we hebben gedaan voor een programma waaraan ik ook medewerkte destijds, namelijk het programma Hittering. U ziet Jacques Vermeyre dus nu zo'n 10 jaar jonger en ik moet zeggen, hij is erop verbeterd. We gaan kijken naar Ik hou van vrouwen. Mannen staan bij mij onderaan. Ik hou van vrouwen. Elke vent is een concurrent, niet te vertrouwen. Mooie vrouw, ik hou van jou. Van je haren tot aan je grote teen. En toen wisten ze al dat ze de meisjes in close-up moesten nemen en Jacques niet. Maar goed, Jacques, jij moet toch nog weten, het is lang geleden, maar je moet toch nog weten hoe dit verder ging. Ja, deze prachtige zanger, mag ik toch wel zeggen, de Vlaamse Omar Sharif. Het is meer Omar Vervust. Die zong toen, want hij heeft met die hoeze zijn kamer behangen. Ik heb er niet veel van verkocht. Zal zingen, zonder mij is er niets dan tandgeknars en geween. Ja, meer heb je niet aan toe te voegen aan de kwaliteiten van toen, Jacques? Wow, ik had toen een snor, ik heb dat gemerkt. Ja. Dat is allemaal verdwenen precies. Ja. Het is wat gezakt nu. Helmoet, dan vragen we even aan iemand die kan zingen wat hij ervan vond zo. Maar ik vond het niet slecht. Voilà. Ik vond het niet zo slecht. Ze noemen mij ook de James Brown van België. Ik heb die plaat... nieuwe knapen leren zingen, beste vrienden. Het klonk wel goed. De James Brown van België. Hij heeft ook 3 jaar in een bak gezeten. Helmoet, hoe gaat het verder? Dus Jacques kennende als nogal vettig persoon. Dat is Brian Tins, hè? Ik denk dat hij iets gaat zingen in de stijl van mooie vrouw. Als ik jou zie, is mijn lichaam geheel erogeen. Waarschijnlijk een tekst van Hugo Matthijssen of zo. Die zijn allemaal zo. Is dat zo? Ja, heel goede teksten, ja. Ja, Walter, hoe gaat dit toch wel, mogen we nu wel eerlijk zijn, prachtige chanson verder? Dit prachtige rocknummer en duidelijk uit de tijd dat Jacques echt de Vlaamse macho-zanger was bij uitstek. Ja. Nog voor Walter. Gaat dan ook verder. Mooie vrouw, ik hou van jou, van je haren tot aan je grote teen. Ik wil je overal kussen, in je nek, op je navel, op je been. Want borsten, je hebt er geen. Maar het zou niet fair zijn, hij zou het dan wel gegrapt hebben in de studio, denk ik. Hij zingt verder, ik vind ben seks zacht. Niet opzien. Ik ben zacht en doordacht, al de anderen brutaal en gemeen. Zo ken ik er nog, ze met mijn snor ben ik er gemeen. Zo, Jacques zegt zelf dat het zonder mij is er niets dan tandgeknars en geween. Helmoet die zegt, mooie vrouw als ik jou zie is mijn lichaam geheel erogeen. Ja. En Walter die zegt, ik ben zacht en doordacht, al de anderen brutaal en gemeen. Marie die drukt al meteen aan, want die heeft natuurlijk die plaat thuis. En, hè? Ik ben zacht en doordacht, al de anderen brutaal en gemeen. Ja. Jij vindt dat dat zo moet zijn? Het is nee, ook dat zo. Moet zo niet zij is die één die plaat gekocht heeft. Ja. Ja? Ken je dat liedje? Ken je dat? Oh, ja. Je kent dat. Nee? Dat bestaat niet. Ik koop nog zoiets al, hè. Marie. Allee, ze heeft het niet. Marieke. Nogthans, in die tijd waren we ook nog een jong meisje. Ja. Goed. Kort, mooie vrouw als ik jou zie, is mijn lichaam heel erogeen. Ja. Zo'n teksten? Ja. Dat denk je? Ja. Ik wist niet dat Jacques kon zingen. Nee? Nee. Maar hij kan ook niet zingen. Wij weten dat nog altijd niet. Hij heeft verschillende tubes opgenomen in de tijd. Ja, van die geweldige tophits heeft hij gehad. Hoe heet ze ook weer allemaal, Jacques? Ze zijn zo bekend dat ik ze helemaal vergeten ben. Nou, let it be. Maar let it be, dit is bijvoorbeeld een lied van Jacques. Zullen we het even aan Jacques vragen? Ja. Elke vent is een concurrent, niet te vertrouwen. Mooie vrouw, ik hou van jou. Van je haren tot aan je grote teen. Ik ben zacht en doordacht. Al de anderen brutaal en gemeen. Punten, Marie.
Ja, je doet dat zeer goed. Ja, ja. Het gaat zeer goed, Marie. Het gaat werkelijk verrukkelijk goed. Kijk eens aan, ze scoort als de hel. En dan nu.